voor? Oh, ik ben Marco Jansen, 27 jaar, zwemmen. En ja, de nieuwe bakkers van dit jaar. Oké, ja, en wie had het te vuur kreeg ze dat te huren? Ik denk in augustus of zo dat ze het hebben gevraagd, vlak voor de vakantie gingen. Dus een hele tijd. Ja. En hoe was het bakkers? Wat is nu spul? Muiter, help me. Nee, even geen hung laten bieden, maar beerpullen besluiten. Oké, en wij zijn adjudanten. Zit die langs, maar ik heb ze in mijn heug. Dat is Rick Ver. Het gemeente Nederlandse Raad en ik ben de adjudant van de bakkers dit jaar. Nou, maar dat is wel hoe het zwemmen. Nou, het zwemmen, Luc, 27 jaar. Zoals gezegd, gewoon ook in zwemmen. Dus hij vroeg me met de kermis, dus ik zei, ja, gewoon, maar ik wil een feestje van. Ga ze erop. Oké, dan wensen we ook een schoenen vastlopen. Dankjewel, Mooi, dankjewel. hetzelfde. Jansen, kom op met ons met de bitch van de met de eind van de vloer en de vurdeloos. Er is geen rijkdom, maar moet de volgende vis van de kroon. En de rijden door in de hurteloos. Jansen, we zullen het alweer, we zullen het alweer. We zullen weer, we zullen het alweer. En dat er geen maar moet de Piep! Dave, ja, leuk dat je hier zit bij de bakkersbrunch van dit jaar. Als adjudant hadden we een leuk idee, ook met de bakkers, om een keer te filmen hier. En we wilden vandaag ook eens extra een sumpje zitten. Want het bleek op YouTube en Twitter en Google dat er toch al veel hits zijn met zijn pleitje van een paar jaar geleden. Dat is de maat, kom even lekker op. Dat is ik was er geen artiest regelen dit jaar, maar hopelijk als jullie nu nog een keer wat doen. Ja, absoluut. Oh nee, is dit goed? Het is een gouden plaat, hè? De gouden plaat van Muiter. DJ nou. Dan je gewicht de eindjes en niets is geen te dol. Want bij de bakkersclub zijn de gratis. Niet, want ik sta nog lang niet terug. Wie kleine kast, Billy, hij niet nestje vast, hij is vast, Billy. Wie de kleine kast, wie de kleine. Soms is het wel een met gezicht, dat je het ziet, dat heeft zich lucht. En het wordt het in de zin, Billy wie, nu mag hij niet, ene wit, dus gaat ze niet. Billy, wie de kleine kast.